gezag. Keer moet het leven vieren. Daarom zit je die. De zindel van die dag, dat ze ons buiken. En deze blijven even niet zo fris. Dan hoeft ze van de landen niet te kijken, omdat het in Limburg wie nog vastgelopen is. Dus kijk maar eens via het is klasse. Dan merk ze dat het leven niet trakteert. En leven focuseren voor ons passen. Dat hebben de mama en ook de papa zo geleerd. Veel willen leven vieren, wel 3 dagen een stuk. En alles zo plezieren, vastelovend, dat brengt ons geluk. Vastelovend, dat brengt ons geluk.